Jasper S. van Oudwoud wordt aanklagen van verkrachting en moord op Marianne Vaatstra. Dat had officier van justitie Henk Maus vanmiddag in de proforma-zitting in de Leeuw de Rogbank zijn. Uit rapporten van zaakkundigen tot blijken dat de verdachte volslijn te rekeningsvatbaar is en er geen nieuwer onderzoek nodig is. De zaak wordt op 28 maart inhoudelijk behandelen. De gemeente Dantumadiel wil dat beste frettenfabriek Teling Petfood in Vinwaarden maatregels neemt sinds jonkerij in de omjouwing. Als de situatie net verbetert, wordt het fabriek een dwangsom opleiden. Teling zelfs vindt dat ze haar goed onder vergunningseisking houden. De gemeente Ljouwert wil dat studentenhuisvesting zo vol mogelijk op en om de kenniscampus van de Hegerskwallen komt. Omwenners van studentenhuizen krijgen geregeld door oerlijst en min onderhouden wenningen. Kamerverhier aan studenten wordt daarom in wenweken beheind. De provincie loekt 4 ton extra uit van skeer die boeren hebben door gewassen die brieden op haar laan. Met het geld wordt onder andere een proefdingen waarbij het in gewassengebieden roofbeesten net langer beschermen worden. Het extra geld komt boppen op de 8 miljoen euro die de provincie van het Rijk krijgt. Jonne vannacht flinke opklarings, het vriest 1 of 2 graden en er is kans op mist. Monodij schijnt te zinnen, zit er een zwakke noordenwind en wordt het dan 6 graden.